Ik steeg in Metselweer met een heel mooi pakket en een bosje bloemen in de handen. Speciaal voor Pietje Dalma. Zij is opgejoen door haar schoondochter Martine. En Martine had zelf haar eigen man best wel betierd van Len. Maar haar schoonman en Pietje die had haar gelijk geaccepteerd toen ze bij hen in de familie kwam. En is heel bijzonder voor haar. Dus ze wil natuurlijk haar op een mooie manier verrassen. Het Pietje gaat een beetje terug een moeilijke periode op het moment. Dus dat verdient een extra opkijken natuurlijk. Dus we zullen even bij haar delen om het even los te brengen. Ik zet het even hier verder door. Ja, er is al een. Is dat zo? Is dat beter? Goedemorgen. Goedemorgen. Nou, dat was Friesland. Pietje? Wat is dit? Ja, ik heb wat lekkers voor de doos. Nou, super. Verschrikkelijk, wat mooi. Kun je krijgt wat naar voren komen? Ik heb het telefoontje. En nou, die heb ik het visite gekregen. En ik zei van, nou, je kijkt hier naar de bel. Nou, super. Hoe waarom krijg ik dit samen? Ja. Iemand had je op, jong. Nou, wat geweldig. Geweldig. Heb je enig idee waar het wijzen kan? Nou, ik denk van iets bijna of zo. Van Martine. Oh, geweldig. Nou, Martine, hartstikke bedankt. Super. Ik kan er zo wel van janken. Ja, ze vertelde dat, dat je het op het moment net heel makkelijk hebt. Nee, ik ga ik moet naar je knibbel hebben, maar ik ben laatst iedere keer vallen en dan heb ik mijn reg brutsen. En maar nu maak ik wachten, want ja, ze zijn wel weer bezig te opereren natuurlijk, maar ik ben nog net de noodzakelijkste. Ik krijg mijn kruk en ik ga nu de kruk nog in de kamer, maar ja, het is gewoon wat lastig, maar ik moet wachten tot ik Safia ben, tot ik weer opereren weer. Maar ik kan heel slecht rennen, dus dat is een beetje lastig. Maar fijn, we gaan mooi waar. En ik ga een man die alles van mij dwabbel. Dus ja, ik ga heel veel aan blij te wezen. Ja. En leven ben en squam hebben. Ja, ik ga heel leven squam dochters. En leven ben, alles ben hartstikke fijn voor is. Dus nou. Het is natuurlijk nog in deze tijd wel wat lastig, maar visite en dergelijke, denk ik. Ja, ik mis dus Ben heel erg. Want even een kroepje en ja, dat mis ik gewoon heel erg. En dus Ben missen mij ook. Ja, en daar moest je toch om denken, want we wilden er ook om denken. We hebben ook een risicogroep, dus ja. Ja, Martine die vertelde dat al en die hier even een speciale boodschap schreeuwen. Dus ik zal hem jou even voorlezen. Ze schreeuwen dus: Pietje, we horen van je en hopen elkaar bij gauw een kroepje te aan te kennen. Ja. Martine, dank je wel, want hartstikke lief. Ik had het helemaal net verwachten. Ik denk, nou misschien komen ze hier nog eventjes om van boortendoor even, want we zitten boortendoor op dit moment. En nou, ik schrok er zo weer van het jumje voor de doos staan. Schitterend, schitterend gewoon.